Wel, Okonfo is binnen Winti een begrip dat geïnstitutioneerd is. Dus het bestaat er. Okonfo heeft te maken met priester, heeft te maken met geestelijke die leeruitdraagt, heeft te maken met de persoon die moet zorg dragen dat heiligdommen, symbolen, alles wat met Winti te maken heeft, ceremonieën, rituelen, dat zij dat zal beschermen. En toen we die kwaliteiten zagen, dachten we van het is deze vrouw. Dorinia Babel werd sinds het vorig jaar door de minister van Binnenlandse Zaken benoemd in deze functie. De functie van Okonfo Kondre. Met deze rol zal ze ervoor zorgen dat de positieve zijden van de Winti-cultuur meer wordt belicht met verschillende activiteiten. Afosi uroko, sami denki fudu leki Okonfo, sa defu scrivi wan briefi gona gralanti, dati de nomu habra a Winti bribi, bika Winti habi impressie. Met de symbolische overdracht van de Yetiki, een Winti-staaf, is Babel nu als een van de voorbeeldfiguren in het Winti-geloof aangesteld. Volgens stichting Tatakwasi Kutata Tinsensi, een van de voordragers van Babel, heeft deze eerste Okonfo Kondre de juiste potentie om te worden benoemd. Kijk, Winti, we hebben een concept binnen Winti en daar gaat het om roeping. Deze mevrouw heeft in zich die roeping gehad, maar wij hebben dat ontdekt. Dus wij van stichting Tatakwasi Kutata Tinsensi hebben ontdekt van dus dat deze mevrouw, en hoe hebben we dat ontdekt? We hebben gekeken hoe ze leeft, we hebben gekeken wat ze doet, we hebben gekeken hoe de denkwijze is. We hebben gezien wat ze betekent binnen dat leven. Mensen die bij haar komen, die zoeken naar geestelijke hulp. En aan de hand van gesprekken, van dus dat ze de mensen helemaal tot rust brengt. Mensen die in een bepaalde digge met de infukananga den schreefje, om het zo te zeggen. Die mensen heeft ze met woorden kunnen helpen. In de toespraak van Babel tijdens de inwijding vandaag heeft ze duidelijk gesteld dat het Winti-geloof niet alleen uit dansen, kruidenbaden en Winti-prees bestaat. Ze gaat duidelijk voor overdracht van de Winti-leer om sowieso het niveau van dit geloof naar een hoger niveau te tillen. Umus Winti tapuan perafasi no soso awasi a jompo bar Winti dansi, maar we moeten jaren komen tapua maatschappelijk niveau en dat ode miuroko leki kom voor basi fusranang.